gentlemen, in our beach studio in Ostend, the one and only Anna Gray! Merci, merci, merci. Zeg, Annemie, welkom in onze beachstudio. Ja, het is hier wel gezellig, hè? Ja, en lekker warm, hè? Amai niet. En lekker druk, hè? Heel fijn, ik heb er echt zin in. Zeg, sorry dat ik jou in het Engels aankondigde, maar dat is tegenwoordig bijna altijd nodig. Ja, weet je, ik vind het wel leuk. Je doet dat goed. Ja, echt waar? Ik heb gezien dat er binnenkort weer een tour naar Amerika voor jou staat. Ja, dat klopt. In augustus heb ik een tour naar New York. Ik moet op het Beatstock Festival staan. Dat is een van de grootste festivals in New York. Samen met Enrique Iglesias, Kelly Rowland van de Destiny's Child en vele anderen. Gezellig, kunnen jullie samen onder de zonnebank gaan? Ja, samen kaarten. Ja, dat vind ik altijd wel fijn. Zo'n Limburgs meisje, echt een sympathiek Limburgs meisje. Want dat kom je al jaren tegen in de coulissen. Overal in het land. Hoe lang kennen wij elkaar eigenlijk? Ik denk toch wel zeker 10 jaar. Hè? Zeker 10 jaar, absoluut. Want je hebt het een en ander gezongen, maar Anna Grace is nu een project wat echt volledig aan het boomen is overal. Hoe lang zijn jullie al bezig met Anna Grace? Nu toch al een 3 jaar. Maar het is vooral het afgelopen jaar dat echt wel heel snel gaat. En ik ben wel heel blij met hoe dat de zaken er nu voor staan. En ik hoop dat ik kan verder mag groeien. Want ja, je staat helemaal bovenaan de hitcharts in Amerika zelfs. Ik dacht ook Libanon, sta je ergens helemaal bovenaan? Goh, nee, ik heb in september een optreden in Libanon. En op een heel leuke locatie, zo helemaal aan de zee, een jachthaven. Allee, het ziet er wel goed uit. Kijk eens aan. En dan vind je het ook wel leuk dat je hier in Vlaanderen begint te scoren. Hè? Want in het begin was Anna Grace. Goh, wie is dat meisje toch ook dan? Ja, het was een beetje moeilijk met de overschakeling. En weet je, Jan van Daal was dan eigenlijk, had dan niet het grote succes gehad hier dan eigenlijk dat ik een buitenland had. Mm-hmm. Dus voor mij was het echt wel zoeken in het begin. Maar ik ben heel blij dat de mensen mij nu toch beginnen te kennen. Zeg, je singles staan 1 voor 1 telkens heel hoog in onze top 40 hitlist. Iedere zaterdag tussen 12 en 3. En ik zie dat er ook een album klaar staat. Ja, het album is eindelijk uit en het noemt Ready to Dare. Oké, en staan er speciale dingen op? Is het echt Anna Grace sound? Of kunnen we ook duetten verwachten zoals dat theorie de mode is? Nee, er staat geen duet op. Maar de kritieken zijn heel positief. Heel veel mensen vinden het een heel goed album. Ik samen met Peter Lutz hebben er heel hard aan gewerkt. En ik ben er eigenlijk wel trots op. Dus ik hoop dat de mensen het ook heel leuk vinden. Ik zie hier de mensen al zo'n beetje de studio binnenkijken. Ja, die hebben iets van, Verhoeven, jij staat misschien wel lekker dicht bij haar in haar mooie outfitje. Wat een showpak heb je aan tegenwoordig. Ja, dat moet. Blinky blink. Michael Jackson zou jaloers worden van je handschoentjes. Echt waar? Schitterend. Je kan het allemaal meevolgen op qmusic.be, want we streamen jouw volledig concert. Ja, dat klopt. En je mag nu lekker naar buiten en Oostende eens gaan verwennen op een schitterend sunset concert. Dat is goed. Anna Grace, hartelijk dank en veel succes zometeen. Dankjewel. Inderdaad, surfen naar qmusic.be, daar volg je het volledig. En we gaan ook enkele nummers meepakken live van op het strand. Zo hoef je helemaal niks te missen. Welkom bij ons. Hallo Oostende. Hebben jullie zin om een feestje te bouwen? Oké, here we go. It's time to celebrate. Come on. Put your hands up in the air. Come on, everybody. Hey, hey, hey. I want to hear you sing along, okay? Come on. Let the feelings go with it.
hit your soul. With the moon that's bright and the feelings lie deep in your soul. Oh, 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 oh. Een feest of vijf. Woo!